En geef eens even jouw gedachten na deze, ik denk een hele intense wedstrijd tegen AZ, klopt hè? Ja, zeker. Hij moest ook wel intens zijn, omdat wij gewoon vandaag voetballend absoluut de mindere waren in kwaliteit aan de bal. We waren heel vaak de bal snel kwijt, we hadden heel veel slordigheden in ons spel en dan moet je heel veel gaan verdedigen. Ja, daar hadden we het ook het eerste kwartier heel moeilijk mee. Ik had gelukkig al een plan B doorgesproken, dat als het zo zou verlopen dat we snel konden schakelen. Dat konden we gelukkig doen na een kwartiertje. Toen kregen we een enorme boost, omdat we ook nog eens gelijk heel snel daarna die 1-0 maakten. Daarna kwamen we wat beter in de wedstrijd. Los van het feit dat ik vond dat we verdedigen nog een paar dingetjes niet goed deden. Het niveau aan de bal verder omhoog laten gaan lukte helaas niet. En dan heb je gelukkig de rust waarin je jongens dingen kan laten zien en aan kan geven. En eigenlijk tot aan de 1-1 had ik het gevoel, nou, AZ mag wel veel meer de bal hebben. En het lukt ons niet om beter te worden aan de bal. Maar als we zo blijven verdedigen, dan gaan we gewoon over de streep trekken. En dan gaan we misschien wel richting het einde van de wedstrijd veel meer ruimtes krijgen in de omschakeling. Dat gebeurde daarvoor ook al een paar keer. Maar ja, door twee momenten glipt die wedstrijd toch uit je handen. Ja, je hamerde vorige week na die vervelende week eigenlijk ook op meer agressiviteit. Ik denk dat je dat wel teruggezien hebt, want er is gestreden voor elke veldcentimeter. Hè? Maar dat moet ook de basis zijn. Zo simpel is het. En ik ben heel blij dat ze dat gedaan hebben. Ze hebben het ook collectief gedaan. Het is ook lastig, want zeker in het begin als je ze willen, dan zit je niet lekker in de wedstrijd. Kom je niet in de duels, kom je overal te laat. Zijn we ook nog matig aan de bal vandaag. Dus dat is enorm frustrerend. Nou, dan moet je helpen met een omzetting. Dan komen we beter in de wedstrijd. Maar het collectieve strijden was prima. En dat moet ook de basis zijn de komende periode. Los van het feit dat je vandaag ook hebt kunnen zien dat wij op fysiek vlak nog enorme stappen hebben te zetten. En dat heb ik ook al maanden gezegd. Dat was ook heel logisch. Want AZ is op dat vlak verder. Maar die hebben gewoon nu vandaag, ik weet het niet exact, maar misschien wel 7, 8, 9 jongens in het veld staan. Die gewoon ook vorig jaar een heel jaar gevoetbald hebben. Die zijn het gewend. En wij hebben juist heel veel jongens in het veld staan. Die het niet gewend zijn om een heel jaar, elke week alles te geven. En dan heb je een paar keer misschien een goede periode. Die hebben we ook gehad aan het begin van het seizoen. Maar in topsport draait het maar om één ding. Volhouden van. En dat zie je de laatste weken. Een aantal jongens zakken wat weg in hun persoonlijke niveau. Of jongens lopen tegen kleine blessures aan. Omdat je het elke week moet volhouden en je loopt op de toppen van je tenen. Dat zie je wat met Roger. Een paar kleine blessuretjes. Maar ja, dan kan je maar één ding doen met elkaar. Mouwen opstropen en wij moeten zorgen dat er 11 aan de aftrap staan die klaar zijn om te beginnen. En tegenwoordig heb je dan het geluk dat je nog 5 jongens kan brengen. En dat moest op het eind ook nog eens, omdat er een aantal niet meer verder konden. Ja, je geeft aan volhouden, misschien ook een stukje vermoeidheid. Kan een rol spelen bij de absolute concentratie in zo'n slotfase, bij die ingooi die dan komt, doorgekopt wordt. Kan het ermee te maken hebben, denk je? Onder vermoeidheid ga je fouten maken. Alleen, ik vind persoonlijk bij een ingooi of een corner, waarbij je gewoon 5, 10, 12 seconden de tijd hebt om het te organiseren. Want zij moeten die bal gaan pakken. Het was ook geen snelle ingooi. Ja, daar heb ik wel heel veel moeite mee, als ik heel eerlijk mag zijn. Dat wij dan met 2 centrale verdedigers en 2 controlerende middenvelders tegen 2 spelers van AZ staan. Dat kunnen we allemaal tellen. Dat is 4 tegen 2. Als je dan het duel verliest, verklein je de kans op de tweede bal. En dan ook nog eens met 3 kopsterke spelers daar. Ja, daar heb ik dan wel moeite mee. Alleen ja, dit hoort allemaal bij voetbal. Hoe zegt dat? Fouten maken, zij individueel bij de 1-1. Of organisatorisch als team. Ja, dat overkomt je en dan is de vraag leer ervan. En als dat zo is, heeft het waarde. Als het natuurlijk structureel blijft terugkomen, ja, dan gaat het je heel veel punten kosten. Hoe teleurgesteld ben je voor Michael? Ik bedoel, die 1-1, denk ik een fout van hem. Hoezeer neem je hem dat kwalijk? Ik neem het hem niet kwalijk. Wat kan je een speler kwalijk nemen als hij een fout heeft gemaakt? Ik maak ook fouten. Het is wel heel pijnlijk. Voor hem op de eerste plaats, maar uiteraard voor ons allemaal. Want op dat moment had je het gevoel dat wij... nou ja, ik had echt het gevoel dat we een resultaat zouden gaan halen. Omdat zij gewoon heel veel moeite hadden om een kans te creëren. En ik denk, ja, als de klok doortikt, moeten zij risico's gaan nemen. En dan kunnen wij nog wat verse krachten brengen met heel veel ruimte. En dan is de vraag, ja, dit moet je analyseren. Hoe komt het dat je zo'n fout maakt? Hè? Net zeiden mensen tegen mij, ja, hij verwachtte die bal niet. Ja, als dat zo is, dat zou wel kwalijk zijn. Hoe kan je als keeper bij een corner de bal niet verwachten? Je moet, als er een corner is, moet je... Maar ik weet niet of dat zo is, maar het gaat er meer om, ja, of gebeurt het gewoon, je verwacht het, maar je maakt een fout. Ja, dat is heel pijnlijk, maar dat is wel voetbal.
Kun je wel in die zin positieve dingen van vandaag meenemen naar twee belangrijke wedstrijden weer tegen concurrenten van jullie, RKC en Excelsior, die eraan komen nu? Hè? Ja, positief is in ieder geval dat als je niet in de wedstrijd zit, groetjes, als je niet in de wedstrijd zit, dat je toch met z'n allen collectief er alles aan doet om in die wedstrijd te komen. Want je zou kunnen zeggen, ja, mensen gaan hun eigen wedstrijd spelen. Dat heb ik niet gezien. Dus ze bleven vanuit hun team en hun taken spelen. Keihard gewerkt, want er waren heel veel jongens die zaten echt op hun grens. Kramp gevallen of moesten er echt uit. Dat moet de basis ook zijn in de resterende 12 wedstrijden. En dan moeten we hopen, daar ook alles aan doen, dat het niveau aan de bal weer wat omhoog gaat. Waardoor je ook wat makkelijker gaat voetballen in zulke wedstrijden. Hoe zuur is het dat je deze nog verliest op het einde? Ja, heel zuur. Ik denk dat je dicht bij een resultaat bent, dus dat doet wel pijn als je hem zo verliest. Onterechte nederlaag in jouw ogen? Nou ja, goed, ik denk dat AZ natuurlijk wel de hele wedstrijd de bovenliggende partij was en meer kans heeft gehad. Dus in dat opzicht ja, maar ik denk dat we niet hadden hoeven verliezen. Ja, de eerste helft kom je eigenlijk denk, tegen de verhouding in op 1-0. Begon het toen iets te leven in jullie groep van, nou, misschien is er echt wel iets mogelijk vandaag? Ja, tuurlijk. Je staat 1-0 voor bij rust. Je creëert eigenlijk maar 1 kans, 1 goal. Dus ja, ik denk dat er op dat moment wel het gevoel was dat er een resultaat viel te halen. Ja. Wat is er onder rust aangegeven in de kleedkamer? Ja, gewoon zorgen dat we daar bij elkaar bleven als team en dat we moesten vechten voor een resultaat. Ja, in de tweede helft gingen zij natuurlijk iets opportunistisch spelen, brachten ook wat verse jongens in. Voelde je dat het wel moeilijker begon te worden in de tweede helft? Ja, natuurlijk. Je voelt nog meer druk komen van AZ die moeten scoren. En dat we heel ver achteruit gingen lopen en dat ze steeds meer druk op onze goal kregen. Ja, uiteindelijk is het wel lullig dat dan op zo'n manier de 1-1 valt natuurlijk. En dat je hem daarna ook nog verliest, dat is ongelooflijk. Ja, zuur zeg je 1-1. In hoeverre reken je jezelf, of neem je jezelf daarin iets kwalijk? Ja, ik heb hem teruggezien. Ik denk dat het op de beelden natuurlijk er lullig uitziet. Ik denk op het moment dat de bal vertrekt, springt Kai omhoog. En op dat moment ging ik ervan uit dat hij hem zou wegkoppen. En ik verlies eigenlijk een moment de bal uit het oog. En dus kon ik er niet echt goed op reageren. Daarna hadden jullie nog een gigantische kans waarbij de bal 2 keer van de lat terug het veld instuit. Of dan is dat ook even niet meer. Had dat eigenlijk mee moeten zitten, wil je eigen resultaat halen dan? Ja, tuurlijk. Dat soort momenten, daar moet je een beetje geluk mee hebben dat hij dan wel erin gaat. En dan kan je zo'n wedstrijd zomaar binnenslepen. Maar ja, nu zie je op het laatste ook hoe je dan die goal weggeeft. Ja, dat is heel onnodig. Ja, 2 stilstaande fases eigenlijk. Eerst een corner en daarna zo'n inworp die doorgekopt wordt en binnengeschoten. Ja, klopt. Ja. Ja, is dat... Nee, maar dat is ook trainbaar, toch? Ik bedoel, jullie trainen heel veel op standaard situaties. Kan dan toch gebeuren in zo'n wedstrijd dat je je laat verrassen door zo'n ploeg als AZ? Nou ja, kijk, uiteindelijk kan je dat eigenlijk niet overkomen. Zeker niet als je met zoveel mensen in de 16 staat tegen 2 of 3 spelers van AZ. Ja, dan is het ook gewoon een man oppakken en zorgen er alles aan doen dat niemand kan scoren. Ja, dan zie je dat hij helemaal vrij staat, dus dat is wel apart. Even over jezelf dan, want je hebt de strijd tussen aanhalingstekens gewonnen van Koopmans. Voel je je wel safe en fijn onder de lat of speel je met een bepaalde druk of ervaar je het helemaal niet zo? Nee, ik probeer me gewoon volledig op mezelf te focussen en ik probeer elke dag het maximale uit mezelf te halen om op mijn niveau wat ik kan dat te blijven laten zien. En ben ik tevreden op dit moment over mijn wedstrijd? Tot nu toe nee, niet echt. Het kan wel beter. Vandaag ook. Maar goed, ik blijf gewoon positief naar mezelf en blijf hard werken. En uiteindelijk, dat is het enige wat je kan doen als speler. Ja, Simon, dan komt nog eens een inworp, die wordt doorgekopt en dan valt hij nog binnen. Ongelooflijk zuur en zo verlies op deze manier. Ja, het is ongelooflijk zuur. Ik denk, het was misschien niet ons beste spel vandaag, maar AZ is gewoon een goede ploeg. En dan hoop je toch een resultaat te pakken. En dat is misschien net die, op het einde, die laatste seconde de focus zou misschien verliezen. Ik zelf ook. Je wil dan absoluut die 1 punt behouden. En dan op zo'n manier dat die binnenkomt, ja, dat is echt wel zuur. Omdat dat zijn toch dingen die je kunt vermijden. En als je zulke situaties kunt vermijden, zulke doelpunten, dan is het extra pijnlijk. Als het door echt een mooi uitgespeeld doelpunt is, dan is de kwaliteit beter. Maar dit is echt wel een doelpunt dat we als team beter hadden kunnen oplossen. Ja, dat geldt natuurlijk ook voor de 1-1, want ja, daar ziet jullie keeper er gewoon niet goed uit. Dus is ook gewoon in die fase pech hè, dan.
Ja, kijk, ik kan het niet inschatten als keeper. Gaat hij zelf wel beoordelen met de keeperstrainer. Ja, natuurlijk staan er heel veel spelers voor hem, komt die bal ineens op hem. Maar misschien moeten wij dan ook sneller reageren. Ik bedoel, we zijn een team, moeten elkaar helpen. En het is zeker niet dat hij afgebrand wordt. Ik denk dat we als team dat misschien ook beter konden opvangen. Maar kijk, het zijn 2 doelpunten die we konden vermijden. 2 doelpunten die uit standaard situatie komen. En dan is het gewoon extra pijnlijk om op deze manier te verliezen. Het is een zware wedstrijd, want jullie spelen tegen een ploeg die natuurlijk kwalitatief wat beter is dan jullie. Hoe hebben jullie dat in het veld ervaren, deze wedstrijd tegen AZ? Ja, het was een hele hoge intensiteit. Ik denk zeker de ballen die we dan vooruit proberen te spelen, ja, die kwamen dan niet aan, waardoor dat ze eigenlijk opnieuw en opnieuw konden aanvallen. Waardoor dat wij ook vaak geen rust hadden. En ja, we moeten er de volgende keer misschien eens proberen vinden om toch iets langer die bal in de ploeg te houden. Maar ja, ze zetten ook gewoon een heel hoge druk met een hoge intensiteit. Dus ja, dat verwacht je bij topploegen, dat ze zulke intensiteit kunnen leveren. En dan is het aan ons om daar een antwoord op te vinden. Ook, ik denk aan de energie, aan de mentaliteit die we getoond hebben, lag het niet. Maar dan is het misschien toch moeten we kijken naar andere dingen, waardoor dat we hun intensiteit eigenlijk ontmoedigen en dat we hun spel eigenlijk in de war kunnen brengen. Dat is hetgeen wat we nu gaan bekijken, maar ik denk aan spirit en de mentaliteit heeft zeker niet bij ons gelegen. En ook een beetje pech, die bal die dan 2 keer van de lat terugkomt aan jullie kant, ja, dan zit het ook even niet mee in zo'n fase. Ja, in zulke wedstrijden heb je dat geluk wel een beetje nodig. Ik denk, achteraf gezien konden we een resultaat halen, verdienden we het, ik denk op basis van kwaliteit. Ja, zij waren beter, maar op basis van mentaliteit denk ik dat we echt wel een resultaat verdienden. En ja, dan moeten zulke ballen, is gewoon, dan sta je achterin, dan denk je hopen dat hij er een keer goed valt, dat hij erin gaat. Want bij hun valt hij dan ook eigenlijk 2 keer goed, was ook niet uitspeelkansen. Dus bij ons vielen ze dan net niet goed. Maar ik denk wel ook een mooi doelpunt van Inigo Cordoba. Dus we hebben de kwaliteit in de ploeg. En als dan nog, zeker tegen zulke ploeg krijg je niet superveel kansen. En als je dan net niet dat geluk hebt, net niet 2 keer op de lat, ja, dat is gewoon echt kut. Even over jezelf. Hoe vond je dat je zelf gespeeld hebt? Want ik zag je een aantal keren bij een verdedigende actie vuistje omhoog, lekker met Rodrigo goed even vieren. Zag er goed uit en ik denk, ja, je gaat het Siervos nog moeilijk maken om terug te keren in het elftal. Ja, ik ben gewoon, zoals de coach zegt, ik ben sinds de winter probeer ik gewoon alles voor het team te geven. Ik speel met heel veel passie. Ik vind dat dat het belangrijkste is. Al speel ik misschien een keer een mindere wedstrijd, maar ik wil wel tonen aan de sport dat die passie er wel altijd is. En daar ga ik gewoon iedere wedstrijd opnieuw voor. En dat zie je ook telkens als ik een duel win, als ik een bal kan onderscheppen, ja, dan is dat bij mij zo'n ontlading, omdat ze daar een hele week voor werkt. En ook met Rodri, met Mitchell, willen gewoon die spirit in het team krijgen en die passie hoog houden, zodat elke bal opnieuw dat we elkaar kunnen aanmoedigen. En dat is wat ik probeer te brengen in de verdediging. En nu komen er wel 2 belangrijke wedstrijden aan, RKC en Excelsior. Voelen jullie toch iets van druk al staan richting die wedstrijden? Want je hebt natuurlijk een gat naar beneden. Maar leggen jullie die druk dan wel extra op? Ja, natuurlijk. Ik denk, ze moeten zo snel mogelijk die 34 punten behalen. Dus iedere wedstrijd waarbij we 3 punten kunnen pakken, ja, daar staat gewoon, ja, ik zeg niet een klein beetje druk op, maar die willen we gewoon heel graag pakken. Als team willen we die graag pakken en dat is iets anders dat we druk voelen van buitenaf. Nee, we leggen onze druk die zelf op om te presteren, om echt wel die 3 punten te behalen. Iedere wedstrijd opnieuw, ook vandaag. Het kon, uiteindelijk konden we een punt halen, is niet gelukt, maar iedere wedstrijd spelen we om te winnen.